Dit is PNM Vandaag met vandaag. Bewoners Zevenum tegenkomst Lelyveld van Maasbreese ondernemer. Wat ik dan in dit geval niet begrijp is dat wij geen lelies zouden mogen telen, maar dat dezelfde middelen wel in andere teelten gebruikt mogen worden. Verder, oud-burgemeester Helde overleden. 5 Mijlse inwoners strijden om titel Mijlse Maestro. En VV Helde kan het kampioenschap pakken. Het is maandag 22 april en dit is PNM Vandaag. Goedenavond. Peter van Meijel, een lelieteler uit Maasbree, heeft zich donderdag moeten verantwoorden in de rechtbank. Hij wil in Zevenum een lelieveld in de buurt van een woonwijk. Omwonenden zijn bang dat de teelt schadelijke gevolgen heeft voor de gezondheid. Een veld met prachtige lelies voor de deur. Wie zou dat nou niet willen? Wij maken ons ernstige zorgen over de gezondheid van ons en onze kinderen. Alsjeblieft geen lelies. En het gaat niet om die mooie bloem, maar het gaat om het gif wat ermee gemoeid is. Meid, kijk uit hè. En dat gif, daar is het om te doen. Want ook al voldoende gebruikte bestrijdingsmiddelen aan alle normen, sommige deskundigen zeggen dat verder onderzoek nodig is. Er zijn ook experts die voor ons gekeken hebben van wat zijn dat nou voor stoffen, wat doen die stoffen, wat hebben die voor effecten. En daar maken we ons ontzettend veel zorgen om. De conclusies die deze mensen trekken, ja, die kunnen niet genegeerd worden. Wat ik dan in dit geval niet begrijp is dat wij geen lelies zouden mogen telen, maar dat dezelfde middelen wel in andere teelten gebruikt mogen worden. Voedingsgewassen. Teler Peter van Meijel en de bewoners hebben om de tafel gezeten om er samen uit te komen. En alhoewel de teler tal van toezeggingen deed, kwamen ze er niet uit. En dus stonden ze in de rechtbank tegenover elkaar. Tot verbazing van de teler, want hij gebruikt wettelijk toegestane bestrijdingsmiddelen. Kijk, wij doen niks fout in die zin. En dat voelt vreemd, dat je dan toch voor de rechter gedaagd wordt. Ik ben een moeder van 2 jonge kinderen en ik vind het gewoon ontzettend belangrijk dat ik ze kan beschermen tegen deze stoffen. We krijgen van het GGD het advies om op het moment dat er gespoten wordt, onze kinderen naar binnen te halen, de huisdieren, was naar binnen te halen, de ramen en de deuren te sluiten en binnen te blijven op het moment van spuiten en de tijd daarna. En dan heb ik alsnog het gevoel als ik naar buiten ga na een aantal uur, dat er dan nog steeds een laagje op in de tuin ligt van wat er gespoten is. Als partijen niet met elkaar in gesprek willen, of het lukt niet om eruit te komen, dan komt er een vonnis. Dat vonnis zal uiterlijk 8 mei voltrokken worden. En mochten de omwonenden in Zevenum gelijk krijgen, dan kan dat grote gevolgen hebben voor de hele landbouwsector. Dan staat het in feite iedereen vrij om te procederen omdat een bepaalde teelt, en dat hoeft in dit geval ook niet lelies te zijn, het kan ook een andere teelt zijn, waarin gewasbeschermingsmiddelen gebruikt wordt, waarvan je zegt, daar ben ik bezorgd over, om de rechter te vragen om die te verbieden. Ben Schellekens, oud-burgemeester van de voormalige gemeente Helde, is overleden. Hij werd 86 jaar. Een portret van een man die nooit een blad voor de mond hield. Schellekens was tussen 1991 en 2000 burgemeester van Helde. Hij ging vervroegd met pensioen nadat de Helderse gemeenteraad van destijds het niet toestond dat de burgemeester buiten de gemeente woonde. Als burgemeester van Helde kwam de toen 58-jarige Schellekens in het nieuws na een handgemeen met de oud-directeur van de sociale dienst na afloop van de Helderse Jeugdvierdaagse. De twee gingen met elkaar op de vuist. Nadat hij in 2000 met vervroegd pensioen ging, keerde hij terug naar zijn geboorteplaats. Daar werd hij voorzitter van de cliëntenraad en bestuurslid van de KBO. Opnieuw zijn Henrik van Eckerman en zijn paard King Edward de beste van de wereld. De Zweedse springruiter, woonachtig in Kessel, won zaterdag voor de 2e keer op rij de wereldbekertitel. Woensdag en donderdag was Van Eckerman al soeverein tijdens de eerste 2 onderdelen van de wereldbekerfinale. 5 Mijlse inwoners streden zaterdag om de titel Mijlse Maestro. Gedurende 3 rondes dirigeerden de kandidaten de Heimatkapelle. Vijf Mijlse prominenten stonden zaterdag op de bok om de Heimatkapelle te dirigeren. Het was voor de 2e editie van de Mijlse Maestro. In 2018 vond de eerste editie plaats. Dit jaar deden Dirk Berbe, Monique Koopmans, Mark van Rooij, Ed Philipsen en Anne Schriks mee.
In 3 verschillende rondes moesten ze de kapel laten spelen. Van de Maestro 2024 is niemand minder dan Anne Schriks. Omroep PNM zendt het programma binnenkort uit op tv. Het had zo mooi kunnen zijn op Kermiszondag een eigen dorp kampioen worden. Maar het liep even anders. Tegen Sporting Zwolge Tienraai werd met 1-1 gelijk gespeeld. Directe concurrent Meterik bleef tegen Grashoek wel foutloos. En zodoende liet Helden haar eerste kans op het kampioenschap liggen. Wordt VV Helden kampioen van de 4e klasse F? Dat is de grote vraag deze zondag. Om de titel veilig te stellen moet Helden zelf winnen van Sporting Zwolge Tienraai. Of naast de achtervolger Meterik moet punten laten liggen tegen Grashoek. Bij een van deze scenario's is het kampioenschap binnen voor Helden. Maar zover is het nog lang niet. Al zorgen de supporters van de Blauwhemden vooraf al voor een prima sfeer op Sportpark Kerkebuske. Je kunt immers maar beter zelf winnen, zodat je niet afhankelijk bent van anderen. Dat moet dus gebeuren tegen Sporting uit Zwolge en Tienraai. De tactiek van Sporting is duidelijk, namelijk verdedigen. Daar weet Helden in de openingsfase maar niet doorheen te breken. In het eerste kwartier is Helden wel dreigend, maar grote kansen levert het nog niet op. Ja, 1 overwinning heeft Helden nog nodig om de titel binnen te slepen. En in zo'n kampioenswedstrijd is een vroege voorsprong dan natuurlijk altijd prettig. En die is hier bijna een feit. Waren het niet dat de lat in de weg zit voor Helden. Zo nu en dan komt Sporting er wel uit, maar de kansen zijn zeer spaarzaam in de eerste helft. En met de mogelijkheden die er zijn, springt de ploeg uit buurgemeente Horst aan de Maas niet al te best om. De betere kansen blijven voor Helden, maar er wordt niet gescoord in de eerste helft. En dus staat het nog 0-0 na ruim 45 minuten voetballen. Het Heldense trainersduo Bjorn van den Hof en Bob Keulars kan er nog niet gerust op zijn. En dus moet hun ploeg na rust volle bak op jacht naar een doelpunt. Deze poging levert geen succes op. En hetzelfde geldt voor een nagenoeg identieke mogelijkheid 2 minuten later. Ja, Helden had het zichzelf inmiddels een stuk makkelijker kunnen maken door 1 van de kansen te benutten. Hier is Helden opnieuw in de aanval. Mooie bewegingen. Sporting krijgt de bal niet weg en dan een vrije schietkans, maar loeihard naastgeschoten. Ja, dat was toch weer gewoon een goede mogelijkheid hoor voor Helden. Helden dat steeds meer en meer aandringt. Een hoekschop nu. Gillian de Bruin verlengt op de paal en dan erin. Goal 1-0. Het is Stan van Berlo die de bal binnentikt nadat hij terugkomt van de paal. Hij heeft er waarschijnlijk geen weet van. Hij zal ook wel eens moeilijkere goals gemaakt hebben, Stan van Berlo. Maar goed, ja, dit is wel een doelpunt in de kampioenswedstrijd. Dus wat maakt het uit? En dus hebben de Blauw-Witte dan toch hun voorsprong te pakken. Nog een dik half uur te gaan, inclusief blessuretijd. Helden is inmiddels heer en meester en het is wachten op de 2-0. Prima voorzet, die bereikt Stan Versleeuwen en daar is die 2-0. Maar de vlag is omhoog en dus gaat er een streep door dit doelpunt. Het had de beslissing kunnen zijn voor Helden. En ja, dan is er zo'n oude voetbalwet die waarschuwt voor 1 kans aan de andere kant die er altijd nog komt.
En hier komt wellicht zo'n kans aan als de aanvaller van Sporting 1 op 1 richting de doelman kan. En dan wordt dit wel heel fraai afgemaakt, zeg. Met nog 4 minuten te spelen lijkt het dan toch echt niet te gaan lukken vandaag voor Helden. Wat zit er dan nog in het vat voor de blauw-witte? Nou, misschien toch nog een kampioensfeest. Want Helden krijgt hier een strafschop in de allerlaatste minuut. Gebeurt het dan toch nog voor Helden met Ruben Hermans achter de bal? Het antwoord is nee, want de Sportingkeeper heeft een antwoord. En dan direct daarna niet nog een penalty volgens de scheidsrechter. Nou, wat een tumult in de absolute slotfase van dit duel. En vooral wat een gemiste kans voor Helden om dit duel alsnog te winnen. Het gebeurt niet en dus eindigt het in 1-1 op Sportpark Kerkenbuske. Omdat directe concurrent Meterik wel won, blijft die club in het spoor van Helden. Het verschil tussen beide ploegen is 6 punten met nog 2 duels te spelen. Op 12 mei krijgen de blauwe hemden een nieuwe kans om de titel veilig te stellen. Wederom op Sportpark Kerkenbuske. Tegen SSA SV Lottum is een gelijkspel dan voldoende. Coach Hans van Dijk heeft zijn contract bij Bevo met een jaar verlengd. De 53-jarige coach legde in zijn eerste seizoen in Panningen beslag op de 8e plek in de Benelux. En daarnaast bereikte hij met zijn ploeg de nationale bekerfinale. Als het aan Van Dijk ligt, komt er nog meer moois aan. In Panningen werd er zaterdag wel nipt verloren van Lions, 30-32. Je hebt altijd hoop, hè? Dus je hoopt dat iedereen gelijk speelt en af en toe wat licht. Of je hoopt dat Lions alles wint en dan wij alles winnen, dan kan het ook nog steeds. Hè? Dus het kan altijd. Terechte opmerking van Van Dijk. Nooit opgeven. En dat doet zijn ploeg ook niet in de slotfase. Met 7 doelpunten achterstand op het scorebord begint Bevo aan een indrukwekkende inhaalslag. En uiteindelijk wordt de marge verkleind tot 2 treffers. Op het moment dat het thuispubliek in Sporthal De Heuf denkt dat de aansluitingstreffer wordt gemaakt, denkt Lions-doelman Jens Dijkstra daar anders over. Een belangrijke redding. Een cruciale gemiste kans voor Bevo. Ik denk dat we op een gegeven moment net te veel kansen hebben gemist om uiteindelijk de aansluiting te vinden. En ik denk dat daar gewoon het deel van ons probleem zat. Aan de inzet heeft het niet gelegen vandaag. En, het is gewoon een combinatie van factoren. Je ziet Lions ervaren spelers en dat speelt ons ook gewoon parten. De handbal NL League telt maar 5 wedstrijden. De beste 2 ploegen spelen vervolgens een finale. En tot zover PNM vandaag voor vandaag. Ondertussen volg je al het nieuws op omroeppnm.nl of in onze gratis PNM-app. Voor nu een heel fijne avond.